Mijn naam is Frank Peter Mulder. Ik ben geboren op 26 januari 1925 in Rijswijk, Zuid-Holland. Mijn vader was Isaac Rutger Mulder. Mijn moeder was geboren in Bandum en dat in een kazernestadje, Chimay. Ja, mijn ouders hadden altijd nog wel een beetje uit de maand lopende ideeën omtrent een hoofding. In 1940 was ik 15 en daar het telefoontje binnenkwam dat vader gestorven was. These mist-covered mountains are home now for me, but my home is the lowlands and always will be. Someday and you'll no longer burn to be brothers in arms. Ik heb een broer, die heet Menno Robert Mulder. En ik heb een zuster, Sini Mulder, die is zo geleden, ja. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle raged high. And though it hurt me so bad, in the fear and the alarm, een grote kano speelden wij en we werden elke keer door de politie opgebracht als kinderen daar niet in mochten, op ons eentje, maar goed, dat hinderde niet. Wij hadden meer uithoudingsvermogen dan de politie. Eerst worden andersom gedraaid om de Duitsers te saboteren. En onderduiken, want de Duitsers die pakten iedereen op. In 1944, toen wij dus opgenomen waren in die landelijke knokploegen, dat ik wapens moest halen in Muiden. Dus ik ging daar op mijn fiets. The sun's gone to hell and the moon riding high. Let me bid you farewell. Every man has to die, but it's written in the stars. In every line in your palm, we're fools to make war on our brothers in arms. Die was niet te tillen. Die twee vriendjes van mij dus, zijn ze daarheen gegaan en hebben toen een paar handgranaten onder die auto gegooid. We wouden dolgraag meehelpen om erop op te slaan.
zodoende, toen wij bevrijd werden, toen kwamen we kantoor in Nederland om je op te geven als vrijwilliger. Dat heb ik toen gedaan met twee bataljons, 2000 man en nog wat losgerukt. Zaten we op een vrij kleine boot, het Zuiderkruis. En werden zoals haringen in een ton naar Indië vervoerd. Dat duurde altijd nog een 30 dagen. Maar toen werd ik overgeplaatst. En motortransport was leuk, omdat je natuurlijk altijd bezig bent. Want dat transport is daarvoor, patrouilles wegbrengen, dat is er voor munitie aanvoeren, dat is er voor eten, is er voor verlofgangers naar Samara. En dat soort dingen. En toen werden we in Jokje een slechte tijd gehad. Zijn er vrij veel gesneuveld. Van de 600 hebben wij in die tijd een 30 kwijtgeraakt, gedood. En onder die gasten was een niet luitenant Mulder, maar hij werd wel afgevoerd gewond. En dat is mijn einde. In januari 29e is mijn einde van mijn militaire escapade in Indonesië. Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and two were nearly broken hearted, saluted father dear, kissed me darling mother, drank a pint of beer, me grief and tears to smother, then off to reap the corn and leaf where I was born, got a stout blackthorn to banish ghosts and goblins, a brand new pair of brogues to rot the love of the bogs and frighten all the dogs on the rocky roads, a double of 1, 2, 3, 4, 5, hunt a hare and turn them down the rocky roads and all the ways to double and make for all the dogs. In Mullingar the night I rested limb so weary, started by daylight, next morning late and there he took a drop of the pure to keep me heart and drink, and that's the paddy's cure when there he's up for drinking, they hear the lassie smile, laughing all the while, at me curious style to touch a heart above, and they asked me was I hired and wages I required till I was almost tired of the rocky road, to double and 1, 2, 3, 4, 5, hunt a hare and turn him down the rocky road, and all the way to double and make for lollyda. Solo tú has llenado de luto mi vida, abriendo una herida en mi corazón. Tú, tú, solo tú eres causa de todo mi llanto, de mi desencanto y desesperación. Mira cómo ando, mujer, por tu querer. Solo tu sombra fatal, sombra de mal. Ja, ja. Dagen, weken, maanden, jaren vliegen als een schaduw heen. Ik voelde toch dat mijn verstand ook achteruit ging. Dat ik iets zou hebben wat niet lekker was in mijn kop. Maar ik heb geen zin om die om die rit helemaal uit te zitten als dat zo is. Dan ga ik liever netjes weg. Mijn deel van het leven dan voor een groot deel erop zitten. En daar kan ik vrede mee hebben. Wat er ook gebeurt, ik kan er toch niks aan doen. Maar je moet zorgen dat je daar gewoon wel tegen kunt. Dat je vertrouwd raakt bij met de dood. De man die doet ontzettend veel, laat ik daar voorop stellen. En zonder man
En moet ik zeggen, was het moeilijker uit te houden. De enige reden dat ik ermee zit, omdat ik mensen ga verlaten waarvan ik hou. Mijn vrouw en mijn kinderen. Dat is het enige wat ik zeg. Voor de rest heb ik helemaal geen angst voor, dus ik ben er verder. Ik ben er niet bang voor, ik zeg altijd maar dood is dood en dat is dat. A million miles.